Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is dinsdag 12 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gordial, uw verslaggever voor vandaag. Volksgezondheid waarschuwt voor hantavirus. Oproep tot verhoogde waakzaamheid. Directeur Rakesh Kayadar Sukul van het ministerie van Volksgezondheid heeft de samenleving opgeroepen extra alert te zijn op het hantavirus, een ziekte die voornamelijk door ratten wordt overgedragen. Volgens hem is er vanuit het ministerie intensief contact met het Bureau voor Openbare Gezondheidszorg en andere betrokken instanties om de situatie nauwgezet te volgen. Ook wordt gemerkt aan het verder versterken van de communicatie richting de bevolking. De directeur benadrukt dat burgers hun leefomgeving schoon moeten houden en moeten voorkomen dat ratten en muizen toegang krijgen tot woningen. Wereldwijd bestaat er volgens hem momenteel verhoogde bezorgdheid over mogelijke uitbraken van de ziekte. Nieuwe raad van commissarissen benoemd bij Telesur. Het telecommunicatiebedrijf Suriname heeft een nieuwe raad van commissarissen gekregen. De benoeming vond maandag plaats tijdens de algemene vergadering van aandeelhouders op het kabinet van de president. Bij deze stap wil de overheid de verdere ontwikkeling en modernisering van het staatsbedrijf versterken. Tot president-commissaris is Nagish Algu benoemd. Daarnaast nemen Luciano Wijnenbos, Frans Eerstelling, Alexander Deel en André de Al zitting als leden van de nieuwe raad. De installatie werd officieel verricht door minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme, die handelde in opdracht van president Jennifer Simons. Het staatshoofd was zelf niet aanwezig wegens andere verplichtingen. Tiener onwel na vermoedelijke consumptie van met drugs vermengde koekjes. Een 17-jarige scholier is in het ziekenhuis opgenomen nadat zij vermoedelijk koekjes had gegeten die met drugs waren vermengd. In verband met de zaak heeft de politie 2 minderjarige scholieren aangehouden op verdenking van betrokkenheid bij de verkoop of verspreiding van zogenaamde edibles. Koekjes waarin drugs zijn verwerkt. De verdachten AE en RS, beide 15 en 16 jaar, werden maandag door de politie van bureau Livorno aangehouden. Volgens de politie zouden zij betrokken zijn bij het aanbieden van de met drugs vermengde koekjes aan medescholieren. Het incident kwam aan het licht nadat het slachtoffer AF op donderdag 7 mei samen met haar moeder aangifte deed. Zij verklaarde dat zij na haar mondeling examen met 3 medescholieren iets was gaan eten. Kort daarvoor hadden de jongeren op social media via TikTok een video gezien waarin het gebruik van met drugs vermengde koekjes werd getoond. Paramaribo verwacht vroege ochtend onweer, later opklaringen. In Paramaribo wordt vanochtend kans gemaakt op onweersbuien. Volgens de weersverwachting neemt de kans op neerslag in de vroege uren toe, waarbij vooral tussen de nacht en de ochtenduren regen- en onweersactiviteiten kan voorkomen. Weersgegevens wijzen erop dat de kans op buien in de vroege ochtend aanzienlijk is, met mogelijk stevige regen en een verhoogde kans op onweer. In de loop van de ochtend wordt echter verwacht dat de weersomstandigheden geleidelijk verbeteren en dat de buien afnemen. Voor inwoners betekent dit dat de eerste uren van de dag het meest onstabiel zijn. Emmanuel Scheek benoemd tot nieuwe president-commissaris van TAS. De Telecommunicatieautoriteit Suriname heeft een nieuwe leiding aan de top. Emmanuel Scheek is op maandag 11 mei 2026 officieel benoemd tot president-commissaris van de toezichthouder. De aanstelling vond plaats tijdens de algemene vergadering van aandeelhouders op het kabinet van de president. President Jennifer Simons werd daarbij vertegenwoordigd door minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme. Volgens minister Landveld spelen zowel TAS als het communicatiebedrijf Suriname een centrale rol binnen de door de overheid bestuurde telecommunicatiesector. Hij benadrukt dat TAS niet alleen
toezicht houdt op de Telesur, maar ook op andere telecombedrijven in het land. Verdachte van dierenmishandeling na overleg met OM heengezonden. De politie van bureau Santo Dorp heeft de 17-jarige verdachte JS op maandagochtend 11 mei 2026 opgespoord en aangehouden in verband met een zaak van ernstige dierenmishandeling. Volgens de politie zijn bij de aanhouding verschillende goederen aangetroffen en in beslag genomen. Het gaat onder meer om klededrachten, een scherp voorwerp, een lichtblauw verkaste telefoon van het merk iPhone XR en een bus Baygon. De verdachte heeft tegenover de politie toegegeven zich schuldig te hebben gemaakt aan het strafbare feit. Na zijn arrestatie werd JS voorgeleid aan een hulpofficier van justitie. De minderjarige verdachte, die in de late avond van maandag 11 mei 2026 werd aangehouden, is inmiddels ook voorgeleid bij de justitiële autoriteiten. Na overleg met het Openbaar Ministerie is besloten hem na ernstige waarschuwingen van de politie heen te zetten. Het crisisteam moet acute waterproblemen aanpakken in getroffen buurten. Vanwege de aanhoudende wateroverlast in verschillende delen van stad en district is een speciale crisiscommissie ingesteld. Het crisisteam moet acute problemen aanpakken die zijn ontstaan door de zware onweersbuien van de afgelopen dagen. Met name grote delen van de kustvlakte zijn onder water komen te staan. Volgens de autoriteiten wordt de komende periode nog meer neerslag verwacht. Het crisisteam zal ingrijpen bij ernstige situaties. Al wordt niet verwacht dat de problemen op korte termijn volledig zullen verdwijnen.